Voormalig minister Hugo de Jonge heeft zich officieel ingeschreven als nieuwe inwoner van de gemeente Sluis. Wat onwijs chic dat je ons hier komt ontvangen. Natuurlijk, het is een bijzonder moment. Ja, hartstikke goed. Bijzonder Het is moment. heel bijzonder, ja. Ja, zeker. Het is een officieel moment ook, toch? Heel officieel, ja. Je loopt hier als Rotterdammer binnen en je gaat straks als Zeeuw weer naar buiten. Ja, Dat zo is het. Zo is het. ja. Welkom in Zeeuws-Vlaanderen. Dankjewel. Ja, het is hartstikke leuk om weer terug te zijn. Ik ben natuurlijk hier opgegroeid. Geboren op Bru, maar opgegroeid op Zaamslag in Zeeuws-Vlaanderen. Maar al heel lang weg uit Zeeuws-Vlaanderen natuurlijk. Sinds mijn 15e al weg. Dus officieel al, wat is het, 33 jaar niet ingeschreven in de burgerlijke stand in Zeeland. Maar per vandaag dus weer wel. Dus per vandaag weer echt officieel Zeeuw. En van waar Zeeuws-Vlaanderen? Nou, we zijn eigenlijk een rondje wezen rijden. Kijk, heel Zeeland. Eerlijk is eerlijk, heel Zeeland is natuurlijk schitterend. Maar we zijn een rondje wezen fietsen. Met name eigenlijk toch wel op Zeeuws-Vlaanderen. Omdat we dachten, ja, kijk, het mooie Zeeuwse landschap, hè, van rust en ruimte, dat vind je eigenlijk nergens zo als in Zeeuws-Vlaanderen. Dat is 1. 2 is, ik kom er vandaan, dus ik vind het heerlijk om weer terug te zijn. En 3 is, niet alleen Zeeuws-Vlaanderen is mooi, maar je zit ook vlak bij die Vlaamse steden die natuurlijk schitterend zijn. En een klein voordeel is daar ook wel, ik word daar wat minder herkend. Dus daar kan je wat rustiger op een terras zitten dan in Nederland. Hè? Dus dat is voor ons ook wel echt een voordeel. Ja. En het wandelen met de hond natuurlijk. We houden van het strand, van de wijsheid van de polder. En daar dartelt onze hond al heerlijk rond. Dus dat is ook een extra leuke bijkomstigheid. Absoluut. Dus, Absoluut. Ja. Wie heeft het huis uitgezocht? Ik? Eigenlijk ook wel dat het Zeeuws-Vlaanderen moest worden, was eigenlijk uiteindelijk ook wel echt jouw overtuiging. Eigenlijk. Ja, we hebben wel echt alle eilanden zeg maar, goed bekeken. En toen is toch de keuze inderdaad op Zeeuws-Vlaanderen uitgekomen. En ik heb gezocht op Funda natuurlijk en op andere sites. En dus we zijn een beetje op speurtocht gegaan en toen uiteindelijk inderdaad bij dit huis uitgekomen. Dus daar zijn we helemaal verliefd op.